Bomenbuurt wordt gerenoveerd. Raadselige Roos voor het eerst met thema. Het is vandaag 14 september. Dit is het PLMA-journaal. Amateurschrijvers en dichters kunnen dit jaar weer meedoen aan de 20e editie van de Raadselige Roos. Dit is een Venray-schrijfwedstrijd georganiseerd door het Literair Café Venray. Mensen kunnen zich dit jaar tot 1 oktober inschrijven. Er zijn tot nu toe minder inzendingen binnengekomen dan voorgaande jaren. Dat heeft te maken met het feit dat we nu een thema hebben dat bepaald is door ons. En dat betekent dat mensen nou echt moeten gaan schrijven met dat thema in het achterhoofd. Wat is het thema? Ongezochte vondst. En wij denken dat het een prikkelend thema is, maar mensen moeten natuurlijk wel op zoek gaan naar hun verhaal of hun gedicht. En dat moeten ze zoeken denk ik nog in hun hoofd en niet op een plankje. Zondag 20 januari 2013 is de uitreiking in Partycentrum Anno 54. De winnaar krijgt dan de bronzen trofee Raadselige Roos, overhandigd uit handen van burgemeester Hans Gielissen. De huizen in de Bomenbuurt in Venray krijgen sinds kort een opknapbeurt. De woningen worden gedeeltelijk gerenoveerd. 80 huurwoningen worden aangepast om zo aan het nieuwe energielabel te voldoen. Dat wil zeggen, we krijgen nieuwe ramen met plus glas, nieuwe ketels krijgen we, hoogrendementketels, nieuwe voordeuren, nieuwe achterdeuren en alles dat die energielasten eronder gaat. En dat is het belangrijkste voor de mensen. Dat ze in de portemonnee voelen dat ze minder gaan betalen. De vernieuwing is na de bouwvak eind augustus in de Esdoornstraat begonnen. De renovatie kwam tot stand nadat de huurdersvereniging en Wonen Limburg in 2009 het beleid voor de buurt vaststelde. En daarin hebben we afgedwongen dat ze de dubbele ramen en de ketels helemaal van niks krijgen. Dus dat is alleen maar stookvoordeel. En we hebben hier hebben wij zelf mee het sociaal plan opgesteld. Samen met de bewoners van wat zijn nou de rechten en de plichten van de bewoners. Dat zijn ook dingen die wij als huurdersvereniging doen. De verbouwing wordt voor de bewoners snel en met zo min mogelijk overlast gedaan. Elke dag wordt een huis opgeknapt. Hiervoor is een strakke planning nodig. De bedoeling is dat we in ieder geval eind oktober, november alles ook gereed hebben. En dat de mensen straks, het stookseizoen gaat beginnen, er ook van kunnen profiteren. Wat we dan met z'n allen ook bereikt hebben. Tot nu toe loopt het gewoon geweldig. Ook de samenwerking met de aannemer, met de bewoners. Dus het wordt als plezierig ervaren. Alhoewel sommige bewoners eerst wat twijfelachtig waren, is de buurt na het zien van resultaat erg tevreden. Je ziet met die nieuwe vensters en die nieuwe ramen en alles, die voordeuren straks erin, dat de hele buurt opvleurt. En dat is toch wel het meest positieve ervan. De Bond van Wapenbroeders organiseert aanstaande zondag 16 september de traditionele herdenking op het Britse oorlogskerkhof. Dit is het 28e jaar op rij. Het is voor het eerst dat er Nederlandse vredesmissie-veteranen aanwezig zullen zijn. Zij worden aangevoerd door Hans Berkers. Net als de voorgaande jaren zijn ook Britse veteranen aanwezig. Zo komt de hoogbejaarde Ken Crockford naar Nederland om de Tweede Wereldoorlog te herdenken. Hij was officier bij de bevrijding van IJsselstein. Fanfare de dorpsklank uit IJsselstein en het Venrays mannenkoor verzorgen muzikale optredens. Leden van de scouting leggen net als vorig jaar weer bloemen op de 700 graven. Volgende week zaterdag 22 september vindt het 4e prominente kunstgala plaats in de evenementenhal Venray. 9 prominente Nederlanders hebben een schilderij gemaakt. De kunstwerken worden op deze avond geveild. De opbrengst hiervan gaat naar kinderen die lijden aan spierdystrofie. Het prominente kunstgala heeft dit jaar een vernieuwd concept. Is meer bedoeld ook voor jongeren. We hebben de prijs ook flink verlaagd, dus daarmee bereik je ook veel meer mensen. Er zit een danceparty aan vast, er komt een DJ, beats and strings, we hebben een pianobar, een loungebar, we hebben tapas. Het is één groot feest wat we dus gaan organiseren. De vorige jaren hebben we altijd het georganiseerd met eten aan tafels. Dus we willen echt een groot feest ervan maken. De prominente kunstenaars zijn dit jaar gevarieerd. Onder andere Naomi van As, Tineke Schouten, Wout Poels en Frans Bauer hebben zich van hun creatieve kant laten zien.
De laatste komt het schilderij zelfs persoonlijk bij de koper thuis brengen. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor het evenement. Deze kunnen worden besteld op de website. Dan het weer nog voor aankomend weekend. Zaterdag is het droog en naast veel stapelwolken zijn er enkele opklaringen. Het wordt 's middags 19 graden bij een zwakke tot matige wind. Zondag wordt het droog en zonnig nazomerweer. Bij weinig wind wordt het 's middags 22 graden. Tot zover het PLMA-journaal. Heeft u nog tips? Meld dit de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is de eerste aflevering van Onder Vier Ogen met als eerste gast Ferry Grevink. Zondag is er om 7 uur 's avonds een weekoverzicht van het journaal. Een fijn weekend.